Hoi! Ik wacht even tot de volgers komen. Hallo, leuk dat jullie kijken. Ik ga vandaag met deze stansen aan de slag. Ik heb al het een en ander uitgestanst. Ik ga met deze kerstboompjes aan de slag, met die en met die. Die buitenste twee vind ik het leukste. Die heb ik al uitgestanst. Van deze ga ik met de fijne feestdagen aan de slag, met die cirkel. En daarbij is een stans die je erbij kan combineren. Daar gebruik ik het schulpje van. En deze middenmaat cirkel, of deze tweede cirkel, niet de allergrootste, maar die tweede. Even kijken, deze gebruik ik nog. Die komt uit de set waar ook deze in zit. Die hebben jullie me wel vaker zien gebruiken. Maar er zit dus ook een lange postzegelstans in. Dus die ga ik gebruiken. Ik heb al het een en ander uitgestanst. Kijk, ik heb hier een stelletjeskaart die ik gebruik. En ik heb die schulprand, dat was van deze set. Die buitenste, die heb ik uitgestanst uit bruin papier. En ik heb de feestdagen, dat was deze set. Die heb ik uit groen papier gestanst, mosgroen van Papiekollen. En dit is vanille van Papiekollen. En dat is die tweede cirkel van deze set. En de kerstboompjes. Die heb ik ook uitgestanst. En daar ga ik een kaartje mee maken. Ik ga hier eerst nog even wat een randje langs tekenen. Dat doe ik altijd uit de hand. Vind je dat lastig, dan zou je ook je sjabloon erop kunnen, of je stans erop kunnen leggen. Ik moet wel de juiste pakken. Dan zou je deze erop kunnen leggen en dan met je pen. Langs dat opstaande randje. Maar ik doe het nu uit de hand. Even een lijntje tekenen. Bij een cirkel doe ik het altijd met kleine streepjes. Want ga je die hele cirkel uit de hand proberen te tekenen, dan wordt die vaak niet mooi. Maar met kleine streepjes dan gaat dat vaak wel goed. Je kan ook een streepje, stipje, streepje, stipje doen. Dit ga ik zo meteen allemaal in elkaar plakken. Dit wordt een hele snelle kerstkaart. Ja, ik heb het natuurlijk zojuist al uitgestampt. Dat scheelt natuurlijk ook. Tijdens mijn cursus had ik ook een kaart gemaakt met deze boompjes, ook in dezelfde tint. Nou, dat was echt een kaart die heel snel klaar was. Maar wel heel leuk. Zo. Die ga ik even in elkaar plakken. Een stukje dubbelzijdig plakband in het midden. En dan wat lijm. Deze plak erop. En die cirkel die sluit precies aan bij die tekst. Dus die, ik moet even iets anders onder doen, dan zie je het beter misschien. Maar waar die letter, aan de onderkant van de lettertjes, daar komt die cirkel tegenaan. Nou, deze komt bovenop het bruine papiertje.
Zo zit hij volgens mij in het midden. En die ga ik hierop plakken. Kijk even een beetje naar mijn tekst, dat die bovenste fijne feestdagen, dat die er zo'n beetje naar boven zit. Dan heb je er hier een zijkant en daar nog eentje aan de zijkant. Op mijn schulpjes let ik nu even niet, volgens mij kwam dat ook niet. Ik weet niet hoeveel schulpjes het zijn, maar volgens mij kwam dat ook niet uit als je daarop gaat letten. Nou, deze ga ik hier op plakken. Ik doe er twee plat en eentje wat hoger. Deze is wat steviger, want dat kaartenkarton is wat steviger. En ik heb ook nog een kaartje, die ga ik zo meteen maken. Die heb ik wat smaller gesneden dan de... Dit is eigenlijk de maat van die kaart. Maar deze is wat smaller en dan hou je dus een strookje over. En uit dat strookje heb ik het kerstboompje gestanst. En dan is hij wat steviger. Dus die komt er dan zo hier bovenop. Eerst plak ik deze even plat vast. Deze hier zo'n beetje. Hier. En dan ga ik deze met foompjes vastplakken, zodat hij naar voren komt. Zo, deze zet ik voor. Nou, dan heb je dus een hele snelle, eenvoudige kerstkaart. En ik heb er nog eentje voorbereid. Ik liet net al het kaartje zien. Dat is van die vierkante kaart en dan heb ik een stukje afgesneden. En dat kun je altijd kiezen waar je dat afsnijdt. Of je kiest voor een korte zijkant, vouw in de zijkant. Of voor een lange kant. In dit geval heb ik voor een korte kant gekozen. En ik heb die stans van het postzegelrandje heb ik uitgestanst uit dat vanillegele karton. En daar heb ik ook al streepjes langs getekend. En die ga ik hier op de kaart plakken. Weer boompjes uitgestanst, hetzelfde boompjes. Die ga ik er ook met foompjes op plakken. Nou, deze met plat en die met foompjes, ik zeg het helemaal verkeerd. Even een snelle kaart. Ik wilde even een snelle live doen, want ik ga straks nog een keertje live voor degene die de adventkalender hebben. De adventkalender van Marjan Design. Het is 1 december, dus we kunnen het eerste vakje openmaken. Dus daarom ben ik ook zometeen nog even live. Dus ik denk dan kan deze wel even wat korter.
En deze ga ik hier met foompjes doen. Zo, die erop. En ik had uit dat vel met de, misschien ken je die wel, met de kerstteksten. Daar had ik ook even een randje uitgesneden met prettige feestdagen. Marianne is erg nieuwsgierig naar de adventkalender. Ja, ik heb het je gisteren heb ik laten zien wat ik ermee gemaakt heb. Dus zo nieuwsgierig is ze niet hoor. Ik heb met de eerste 8 vakjes van de adventkalender heb ik alvast de kaarten gemaakt. En heb je de adventkalender ook en je doet met me mee. Dan kun je dus volgende week tijdens de live kun je meedoen. En dan heb je gedurende de hele week alvast wat dingetjes voorbereid. Zodat het mogelijk is dat we dus volgende week, ik pak even mijn liniaal bij, zodat we volgende week dan die kaarten in elkaar kunnen zetten. Even kijken. Even zo. Kijk. Dit is ook weer een heel snel kaartje. Moeder vraagt hem voor Sinterklaas. Ik heb Sinterklaas nog gezien vandaag. Nou, dat zijn deze kaartjes voor deze live. En zometeen ben ik dus weer live. Ik moet nog even wat voorbereiden en dan... kom ik live voor degenen die de adventkalender hebben. En dan leg ik daar wat meer over uit. Maar dit is hem voor deze live. Kijk je volgende week weer naar de live. Dan ga ik dus met de dingen van de adventkalender aan de slag. En ja, dat klinkt natuurlijk heel cryptisch dat ik zo meteen dan ook weer voor de adventkalender. Maar dat wordt je zo meteen vanzelf duidelijk. Maar ik ga eerst nog eventjes, want er zit een standje in vakje 1. Ga ik nog even wat uitstansen, zodat het allemaal helemaal duidelijk is. En dan kom ik zo meteen weer terug. En ik sla deze nog even op, dat duurt ook nog eventjes. Dus ik denk dat ik over een kwartiertje of zo, dat ik dan weer live ben. Dus als je dan mee wil kijken, dan kan dat. En je kan hem ook natuurlijk terugkijken. Doeg!